Mijn naam is Eelco van Essen van wijnenzo.eu. Vandaag wil ik u iets vertellen over biologische wijnen. Want groen is toch wel een hele belangrijke term aan het worden en de publieke belangstelling voor natuurproducten neemt snel toe. De wijnboeren hebben dat omgezet in biologische wijn. Maar wat is nou precies biologische wijn? Nou, we spreken over biologische wijn als die is bereid uit biologisch geteelde druiven. En biologische druiven die met aandacht en zorg voor het milieu zijn geteeld, zonder dat er gebruik is gemaakt van kunstmest, toepassing van gentechnologie en met een minimaal gebruik van chemische gewasbeschermingsmiddelen. In de wereld neemt de biologische wijnbouw enorm toe en zijn vele wijnmakers aan de biologisch boeren geslagen. Ze houden in hun dagelijkse handelingen rekening met de natuur en met het natuurlijk leven in en rond de wijngaard, om zo nog mooiere producten te maken. De pluk. De oogst van de druiven gebeurt bij biologische wijnbouw meestal handmatig. Hierdoor ontstaat er minder schade aan de druiventrossen. Beschadigde druiventrossen zijn namelijk uiterst gevoelig voor schimmel. En schimmelvorming is weer nadelig voor de uiteindelijke kwaliteit van de wijn. De kwaliteit van de wijn. Onder de wijnmakers heerst tevredenheid over de kwaliteit van de wijn. Ze beweren dat de wijnen schoner, levendiger en smaakvoller zijn en bovendien langer geconserveerd blijven. Wijnenzo.eu heeft een ruim assortiment biologische wijnen voor u geselecteerd, uit verschillende landen. Italië, Frankrijk, Spanje, Australië en ook Zuid-Afrika. Probeer ze eens en u zult verrast zijn over de kwaliteit. En het hoeft zeker niet duur te zijn. Geniet ervan en weet dat u met uw aankoop meehelpt de aarde te beschermen. Nou, hieronder ziet u een selectie van de wijnen speciaal voor u geselecteerd. En mocht u nog vragen hebben, dan hoor ik dat. En hebt u een proefervaring, dan hoor ik dat ook graag van u. Nou, bedankt, tot ziens, dag!